Miami murder, let's say meet Miami. Kijk, ik voel me nou. Dus hij kan zijn eerste nou even bijhouden. Dus hij doet nog veel is. Deze zien ze. Fit eerste getuigen. Zien ze nou. Hij kan ze. Joh. Nou, ik kan nou zo'n macho. Ik is reeds moe van jullie. Anyhow, maak zeker je stream BBC Music op YouTube. Dat is. Verstaan was het eigenlijk riezo mee, bro. Dan was dat was gevaarlijk, dat was leuk, dat was stemmen zo dikke weg en zo zien. En nou staan ik in de show, bro. Vroeg morgen met boven verrassen. Ik zie op je missions eten wat. Zo met ik beroes. Zien ze. Kijk, eten met wat. Van hier inspannen bij Epify in haar bulldog noodles krijgen. Ik wil hier 5 erin zien. En als ik een bulldog noodles krijg, dan schieten ze video's met een anatone light te zien. Die man, ja, die man vraagt me lang komt die voor video dat maar en wat zien ze. Ik kan niet zo'n video nou delen. Dus ik wil huis komen. Net die staf krijg. Hij extra hot, too spicy. Hoe dat noedel zien ze. Kijk, restjes en dan doen is hij zien ze. Dus we doen. Schieten zij video. En ja, nog maanden voor, tijdens daarvoor komen. Jo man, bro is niet echt kut. Maar nog niet nog 3 erop. Is niet echt kut. Klomp op eieren, ketaken, shit wil ik ook niet doen. Yo, kom je uit die. Kom je uit die wedstrijd. Ga staan, toen krijg je me zo uit griezel man. Hij doet het exhibition of hoe? Zij exhibition. Ja. Nee, toen het klonk direct met mijn leven. Kijk, jij toen was gisteren aan en mijn shy like en die kunt was. Kijk, die kunt was. En die skachen. Aan zich van mijn BBC in mijn kijk. Doen dat daar zo. En die piep staat geweest en zo. Gedap en zo. Wijn en zo. 60 zit er wijn. Ja. Dus wat dap. Wat voor wij spannen bij. Dus kan ze zien. Er is gisteren een nieuwe truc gedaan bij pushen, dat is heel duidelijk. Like een ik voel me nou. Dus hij kan zijn eerste nou even bijgelopen. Dus hij doet nog veel is. Ja, BBC iemand kan je folie en niet open met bel. Hier besluit ik gaan met nou vlog shit doen zien ze. Nou hij heeft op een lekker spot gekomen. Misschien ik nee. Ik kan zo met die broers praten zien. Met een veer en zo, wat zo'n beetje zitten en zo. Dus gisteren aan, eigenlijk was het missie aan die bit of jou te lijken. Die dat was lut. Dat was lut. Hij is een eigen riezo. En die zijn trigger geweest in de man. Ik zal die man nou al opzetten. They say that's a vibe. Say meet Miami murder, let's say meet Miami. Kijk, hij was bommer erop. Van Trigger. Hij had Trigger fucking international shit gespeeld. Trigger fucking Jamaican shit. Trigger Bliksemstraat shit. Verschillende shit. Dat is een DJ Trigger. Hoor je man. Ik ook krijg. Nee, ook hij. Je moet eetmaas. Krijg hij ze toe aan een baby's. Baby's, hij vraagt een baby's met fit eten zien ze. Fit
eerste tye. Sien jy nou, hy kan as 'n joh, nou ek ken nou so macho hy ek is reeds moe van julle eie. Push. Is reeds moe van julle. But spinne by is MNK op die fucking teko staan die shopper is up great man. So op die ander type shit die aangesit but like nog steeds kyk sien jy but ja is mischief. Is mischief die buite is MNK BBC MNK ken jy hy man. Young Man Motivation BBC MNK jy kan hom kry op YouTube, kan hom kry op TikTok, kan hom kry op Facebook, Simon Don, sien jy kan hom kry op Instagram, Simon Don, kan hom kry op fucking YouTube, sy eerste account is BBC _ MNK en ander Don ook. Young Man Motivation is. Maar kyk die, het is nou baie praat oor hy shit. Kom ons spin het daar by Igarizo. Hy doen nie 'n neige maar like nie 'n neige maar ek het R50. Kom ek vertel hulle gou die kyk wat gebeur met hom. Kyk hier. Op die battlefield van na het fucking shows toe gaan hier. As mens moes maar die push-up plekke sê, sien maar met Pieter ja dit en alles gaan hulle. Nou en 'n man met my spen geel. Sien jy man like en met uitdag by 'n man se push-up plek met fucking daringse met chips met kykie. As die mense wow. As stores wat fucking pies en verkoop en so sien man. Ons koop man. Nou ja, ons fucking na kyk. But nou checking mos Grizo se la kakko maar met sy fucking banger. Like en fucking sy is die beste uittrek. En hy trek gedale. Nee, god. Ja, my bro. Die ijspit die trek, no? Hy het kyk, hy het 'n snippet gedrop ook daar. Dan sy amper so 'n preview sien sy dan sy 'n trek wat die kind besig mee is of klaar is. Maar so She live up life, she the life of the party, she not take that and put that help you to feel good lust. I can up a shoot and she was it like ladies. Came back and we get no disease. Help say what was, that is what you rather have one. Come girl, I get pretty sweat. Now come girl, let me see my spot. So she'll start doing out to the club. Hey, jealous. maar kyk ek betaal R50, né? En ek gaan in R50 my bro. Ek wil mos net iemand sien perform vir sy is die beste. Of whatever die show se naam is. En paar video's man. My bro, die man fucking as die man by die chorus kom, stop die man die besigheid en die man is hy so sien. Hy die mense dink ek is mal hoe hy hulle kyk. Hulle check seker die program en Sia en so. Ek het net vision in 'n video, ek het nou die light gesoek, maar ek kry nie. Ja, die lightning is bepoeslik, sunkies room hoor like. Wendy frozen shit so hard. Ik bleef zo mossig en die maat, sy vat met my beginnen praat. As die tap is ek tot 6 uur goed, dis mos uittel, mornings. Maar jy met 'n paar in hierdie bakkie gewees.
Ja, die hele orde shit. Hulle goed allemaal. En ons dank klomp gas. Dat was lekker, man. As maar net die mense performance, man. Vir julle wat nie vir ons twee ken nie, julle sal ons nog voel. But anyhow, maak seker jy stream BBC se music op YouTube. Hy sal jou die link follow. I drop op die comment in die comment section as hierdie video drop. Stay tuned, stay safe and stay dangerous. Salute. Iron man, doen dat. Ja man, Ayan, ek is nou vandag hier in die binnekant hierso. Guys. BBC maak ik zoek je geld in mijn pocket. Als je wil feed, sturen die post aan mijn broers. Het reeds lokken. Als ik klim op een beat, is moza. Ik zei met niemand die fokt het. Als ik drop en ik top het. Beat beats wat dood is, ik fok het. Hulle te kaas, ik is op het. Rocket. Hier stijg die rocket, dus is op het. Die dag was lekker. Van die mannen. Away. Kom eens spannen, dan al weet dat die bij. Wat is die? Stuur hem toe. Moet kijken. Hij zit toen. Deze Woma cream taste bowl. Kom eens taste dish. Is een stuk Woma cream flavor mais drink getuigen. Wat diary sneak. Die ding is 180 rand. Oh my god! Dus er is toner aan geweest. Woma. Die naam klinkt zo echt. Zien ze. Maar dat is wel nou tasty. Hij is ook lekker. Hij is tasty. Oh, hij is. Maar ze. Die dan bro, ze is mijn gauw hier. Die dan bro, ze is mijn gauw hier. Oké. Kom eens spinnen terug met een komen naam. En voor jullie wat die video tot zover gekeken. Kom eens spinnen met een subscribe. Koos ik.